roly, sus, sus, sus. Flyende stars, geen lange hoes als met jou. Van mijn etage, geen nog griep. Flyende stars, geen lange hoes als met jou. Was je er vast nog geschreven? Tom is er, ach is leer, mag we doen. From a stroke or two. Je bring the stars, je lange hoes, als we gaan. Come back, you Mary Who. As is the case here, CBC are ambassadors and we're on display and we're making a public gathering of CBC students, so our behaviour will be of